Welkom bij het practicum voor programmacorrectheid. In dit practicum wil ik graag opnieuw gaan kijken naar de vragen zoals die ook in het eerste deeltentamen voorkwamen. Namelijk bewijzen van de correctheidsbewering van de grootste gemeenschappelijke deler. Ter herinnering, dit was de opgave. Gegeven positieve integers x en y en het programma dat daarna volgt, bewijs de correctheidsbewering die daaronder staat, wat betreft partiële, dit keer ook totale correctheid. Wat opvalt is dat er hier een functiesymbool voorkomt voor de grootste gemeenschappelijke deler en daarvoor was de volgende definitie gegeven. Voor positieve integers n en m is deze twee integers zijn beide deelbaar door de grootste gemeenschappelijke deler. En voor elke andere deler van n en m geldt dat de grootste gemeenschappelijke deler groter of gelijk is aan die deler k. Nou, dat is de definitie. Wat wij nodig hebben is de gelijkheden die eronder staan. Als we de grootste gemeenschappelijke deler voor een positieve integer hebben, waarvan beide argumenten gelijk aan elkaar zijn, dan is dat natuurlijk n. En waarom? Nou, n is deelbaar door n. En dat geldt voor beide. En n is ook de grootste daarvan. Nou, daarnaast, de argumenten, de volgorde daarvan maken niet uit. We kunnen in dit geval n en m omwisselen. En tenslotte geldt, en dit is een belangrijke, als n groter is dan m, dan is de grootste gemeenschappelijke deler van n en m gelijk aan de grootste gemeenschappelijke deler van n min m en m. Oké, nou dat was volgens mij al duidelijk. Wat we dit keer nu anders gaan doen in het practicum, is de computer gebruiken om ons te helpen bij het schrijven van het bewijs. En daarvoor gaan we gebruik maken van een tool die heet Key. Wij gaan een speciale versie van Key gebruiken. Normaal gesproken wordt Key gebruikt bijvoorbeeld voor het bewijzen van correctheid van Java-programma's. Maar in dit geval beperken we ons tot de simpelere while-taal. Voor installatie-instructies van deze tool kun je kijken op de website. Ik heb de tool in ieder geval al geïnstalleerd, dus laten we daar naar gaan kijken. Dit scherm zie je als je de tool opstart. Ik ga het bestand laden, waarin de grootste gemeenschappelijke deler staat, de opdracht. En we hebben die twee bestanden, de GCD en de GCD total. De ene is voor partiële correctheid en de andere is voor totale correctheid. Nou, laten we dat van totale correctheid gaan doen. Ik open het bestand. En wat we te zien krijgen is een bewijsdoel. In dit geval is het de correctheidsbewering. In de preconditie staat het volgende. Er is een onderscheid te maken tussen de programmavariabele x en de constante x. De constanten zijn de hoofdletters. Wat we weten is dat de programmavariabele x in de initiële toestand gelijk is aan de constante x. De programmavariabele y is gelijk aan de constante y. En bovendien weten we dat de constanten positief zijn. Vervolgens hebben we het programma. En tenslotte de postconditie waarin moet gelden dat x, programmavariabele x, gelijk is aan de grootste gemeenschappelijke deler van die twee constanten. Nou, typisch hoe je te werk gaat is proof outline. Met deze tool kunnen we de bewijsstappen invullen. Dus laten we dat maar gelijk doen. Ik druk rechts op dit gedeelte van het programma. Je ziet dus nu dat die while loop een beetje grijs is. Om vervolgens een regel te selecteren. Hierboven staan allemaal regels die we kunnen toepassen. En de loop invariant regel, dat is natuurlijk belangrijk. Omdat we nu voor totale correctheid bezig zijn, krijgen we twee vragen. De eerste vraag is, welke loop invariant wil je gebruiken? Laten we invullen, de grootste gemeenschappelijke deler van de programmavariabele x en y is gelijk aan de grootste gemeenschappelijke deler van de constante x en y. En bovendien weten we
dat de programmavariabelen x en y positief blijven. Daarnaast moeten we een bound opgeven. In dit geval een decreasing term, zoals dat in key heet. Wat weten we dat afneemt en niet negatief wordt? We nemen x plus y. Nadat de regel is toegepast, krijgen we drie bewijsverplichtingen. De eerste bewijsverplichting is dat de invariant, voordat we de loop binnengaan, moet gelden. De tweede bewijsverplichting is dat de invariant, aangenomen dat die geldt voor de executie van de loopbody en de guard waar is van de loop, dat we de invariant wederom weer na afloop moeten laten zien. Daarnaast hebben we een freeze variabele, die heet hier old decrease value, en moeten we laten zien dat de bound term die we hebben gekozen kleiner is dan de oorspronkelijke waarde van die term, het begin van de loopbody. En daarnaast laten we ook zien dat het altijd zo is dat die term niet negatief is. En daarmee heeft het dus een ondergrens. En weten we dus, als het afneemt in elke iteratie en het een ondergrens heeft, dat uiteindelijk de loop moet termineren. Ten slotte hebben we aan het einde van de loop dat de invariant geldt en een negatie van de boolean guard. En daaruit willen we afleiden dat de postconditie van de correctheidsbewering geldt. Nou, laten we beginnen om aan te tonen dat de invariant initieel geldt. Wat je hier ziet is een bewijsverplichting. En die bestaat uit een aantal, in dit geval één formule, een implicatie en in dit geval nog een formule. Dat is een conjunctie. Wat we kunnen doen met key zijn regels toepassen. Dus als je een formule of een term hebt geselecteerd en je drukt erop, dan zie je het menutje verschijnen. Nou, in dit geval gebruik ik de sequente calculusregel om dit doel op te splitsen in een aantal andere subdoelen. Dus ik heb het hier nu opgesplitst in een aantal gevallen. Wat nu het resultaat is van dit geval, is als jij wil bewijzen dat deze formule geldt uit deze antecedent. En we kunnen bewijzen dat dit klopt en dat dit klopt. Dus hier hebben we de rechterkant van de conjunctie en hier hebben we de linkerkant van de conjunctie. Dan kunnen we de conjunctie aan zich bewijzen. Nou, datzelfde geldt voor alle conjuncties daarbinnenin. Dus daarom hebben we hier vier doelen. Allemaal om dit te laten zien. Nou, laten we beginnen met het eerste doel. Geldt aan het begin van de loop dat, aangenomen dat x gelijk is aan de constante x en y gelijk is aan de constante y, dat de grootsgemeenschappelijke deler van de programmavariabelen x en y gelijk is aan de grootsgemeenschappelijke deler van x en y, de constante. Nou, om dat te laten zien, splits ik de formule die nu als premisse staat op, zodat we meerdere verschillende premissen hebben. Dat is een technisch dingetje, dat we kunnen eigenlijk alleen maar een afleiding maken als we dit opsplitsen in meerdere premissen. We weten dus nu dat x gelijk is aan x en y is gelijk aan y en dat de constante x en de constante y positief zijn. Nou, wat we nu willen is het vervangen van deze programmavariabele x door de constante x, want we weten dat ze gelijk aan elkaar zijn. Nou, om dat te doen, sleep ik de premisse x is gelijk aan x op de programmavariabele x in als doel en pas ik de formule toe. Dat doe ik ook voor y. Nou, wat je nu ziet, wat we nu nog moeten laten zien, is dat de linkerkant en de rechterkant van deze gelijkheid aan elkaar gelijk zijn. Maar dat zijn identieke termen. En identieke termen hebben een identieke betekenis. En daarmee weten we dat deze gelijkheid klopt. Dus nu hebben we een true als conclusie en we weten dat alles impliceert true. Dus dit is een afgesloten bewijstak. Dus je kunt dan vervolgens nog terug om de regels te zien. Hier zie je ook goed hoe we de opsplitsing hebben gemaakt in premissen. Die worden hier onder elkaar weergegeven. En stap voor stap wat er allemaal gebeurd is in het bewijs. Nou, vervolgens hebben we het bewijs afgesloten. En daarna gaan we door naar het tweede bewijs. En in het tweede bewijs doel. En daarin willen we laten zien dat x positief is. Want dat was onderdeel van onze invariant. Nou, wederom splits ik de formule
op in meerdere premissen. En wat je hier nu ziet is, we weten dat x gelijk is aan de constante x. En we zien dat ook voorkomen dat die x in de conclusie komt, in voorkomt. Dus in plaats van slepen kun je ook een minuutje direct openen. Wat we nu zien is dat we een premisse hebben, x is groter dan 0, x is positief. En we hebben een conclusie, x is positief. Nou, dat weten we, dat is dan waar. Dus ook dat gedeelte van het bewijs kunnen we afsluiten. Nou, vergelijkbaar voor y positief. Ik sleep vervolgens dit op de conclusie. We weten uit de premisse dat de constante y positief is. En daarmee is dit gedeelte van het bewijs ook afgesloten. Nou, nu willen we ook nog laten zien dat de bound oorspronkelijk, of de bound initieel, niet negatief is. Nou, om dat te doen, maak ik gebruik van automatisch op zoek gaat. Dus ik vraag aan de tool, kun je automatisch op zoek gaan naar een bewijs? Hoe doe ik dat? Ik selecteer de bewijsverplichting en ik druk op Apply Rules Automatically. Wat heeft hij nu gedaan? Hij heeft automatisch een bewijs gevonden. En hier zie je de stappen die hij heeft ondernomen. Wederom weer het opsplitsen van de formule in een aantal premissen. Hij draait blijkbaar wat gelijkheden om. En heeft hier een regel toegepast om een contradictie af te leiden. Nou, je kunt hier onderin zien wat de regels allemaal doen met de bewijsverplichting. Dus je kunt nu stap voor stap langsgaan wat er allemaal gebeurt. Dat doe ik hier nu niet. Om vervolgens vals als premisse te hebben. Nou, en als je vals als premisse hebt, uit vals volgt alles. Dus dit is een afgesloten bewijstak. Dus wat hebben we nu bewezen? De invariant is initieel geldig en daarnaast is de bound initieel niet negatief. Goed, wat we daarna laten zien is dat deze invariant en de negatie van de test van de while loop aan het einde van de loop impliceren dat de postconditie van onze correctheidsbewering waar is. Nou, hiervoor gebruik ik de regel, exit heet die regel, dat het programma termineert. Vervolgens vertaalt dit zich in een bewijsverplichting. We hebben in dit geval nu een premisse bestaande uit één formule, die splits ik weer op in een aantal formules. Dat ziet er zo uit. En daarnaast een wat gecompliceerde conditionele term. Als x gelijk is aan y, dan is deze term gelijk aan true. Maar we hebben hier aangenomen de premisse dat dat gelijk moet zijn aan true. Dus hieruit kunnen we afleiden dat x ook daadwerkelijk gelijk is aan y. Om dat ook in het programma te zetten, maak ik gebruik van de regel if then else split. Het resulteert in twee doelen. In het eerste doel zie je x is y true. We nemen aan dat x en y, x gelijk aan y waar is. En in het tweede doel nemen we aan dat x gelijk aan y niet waar is. Dus in het eerste geval, als x gelijk is aan y, dan is deze conditionele term gelijk aan true. Nou, true is true, dat is waar, dat weten we. In het tweede geval nemen we aan dat het niet waar is. Maar dat is geen premisse, maar nu een alternatieve conclusie geworden. Dit kan je lezen als x is niet gelijk aan y als premisse. Ofwel, als we x gelijk aan y kunnen aantonen, ja, dan is dat een contradictie. En uit die contradictie kunnen we vervolgens het bewijs weer sluiten. Wat we echter ook hier zien, is dat we aannemen dat vals gelijk is aan true. Maar dat is niet zo. Dus we hebben hier al een contradictie als premisse. En vanuit die contradictie kunnen we deze tak van het bewijs afsluiten. Nou, dan hebben we vervolgens nog het gedeelte waarin we true is true, dat is true. En dat geeft ons niet meer informatie, dus dat kan worden weggehaald. Vervolgens zien we dat we x is gelijk aan y hebben. We hebben deze regels. Ik heb ervoor gezorgd dat deze ook in key beschikbaar zijn, deze gelijkheden. Dus daar kunnen we gebruik van maken. In het bijzonder, de grootste gemeenschappelijke deler van n en n is gelijk aan n. Wat we dus hier hebben is de grootste gemeenschappelijke deler van x en y. Maar we weten dat x gelijk is aan y.
Dus kunnen we nu deze i hier herschrijven voor een x? Dan hebben we hier de grootste gemeenschappelijke deler van x en x. En dat kunnen we dan herschrijven tot x. Dat is precies wat we als doel hebben. Dat staat hier. Om dat te doen draai ik eerst deze vergelijking om. Of deze gelijkheid om. Om vervolgens hier her te schrijven. I wordt x. Dan hebben we nu dat de GGD x, x als term hier staat. We weten dat x positief is. En dat was ook de voorwaarde hier voor willekeurige positieve integers. Dus ik kan nu deze term selecteren en dan kies ik de regel die zegt dat GGD x, x gelijk is aan x, omdat x positief is. Die gelijkheid gebruik ik in het herschrijven. En vervolgens heb ik nu een premisse. X is gelijk aan de grootste gemeenschappelijke delen van de constante x en y. En dat is ook de conclusie. Dus daarmee kan ik dit gedeelte van het bewijs afsluiten. Dus wat we hier nu zien is dat het einde van de loop, de invariante negatie van onze test, leidt tot de postconditie. We weten ook dat de invariant initieel geldig is en dat de bound niet negatief is. Als laatste moeten we nog laten zien dat de loop body de invariant behoudt. Wat zien we hier? Een if statement. En daarvoor kunnen we de if rule gebruiken, de conditionele regel. Ik selecteer het programma, dus dat is een beetje dat grijze hier, en ik selecteer de conditional regel. Dan splitst dat op in twee gevallen. In het eerste geval nemen we aan dat de test waar is, en in het tweede geval nemen we aan dat de test niet waar is. Dat we beginnen met de then branch. Het staat hier ook, then branch. Dus we hebben een additionele premisse dat x groter is dan y, want dat was de test, x groter dan y. Het programma wat in de then branch staat, dat is een assignment. En voor de assignment kan ik de assignment regel of axioma in dit geval toepassen. Dat vertaalt zich in een update. Deze updates worden bijgehouden en als het programma termineert met exit, dan wordt het omgezet in een substitutie. Zo ziet de substitutie eruit in key. Dus we hebben hier de formule en daar moeten we nog een substitutie op toepassen. Nou, ik gebruik de regel update simplification om die substitutie toe te passen. Dan krijgen we dit. We krijgen meerdere doelen als we dit opsplitsen. Dus één ding wat we moeten laten zien, het andere ding wat we moeten laten zien. Laat ik het nog verder gaan opsplitsen. Dus dit zijn een aantal doelen. Nou, wat opvalt is dat dit doel hier correspondeert met wat we moeten laten zien voor de partiële correctheid. En dit doel hier laat zien wat we moeten. Dit doel is voor de totale correctheid. Wat we hier zeggen is dat de invariant aan het einde van de loop body moet gelden. Wat we hier zeggen is dat de bound moet zijn verminderd. Old decrease value, in dit geval old decrease value, is de oude waarde van de bound. En we laten zien dat die is afgenomen aan het einde van de loop body. En daarnaast we laten zien dat die term niet negatief is. Laten we beginnen met partiële correctheid. Dus als we weten, als we de invariant weten en we weten dat de test true is, kunnen we dan ook laten zien dat de invariant wat betreft de GGD op het einde ook waar is. En onthoud, we zitten nu in de then branch. Wat hier staat is dat het niet geldt dat, wat deze gelijkheid zegt. En als dit true is, dan geldt het wel. Dus dit kan geen true zijn. Wederom weer split ik dit. Als dit true is, dan zien we, dan staat hier true en niet true. Is vals en daarmee kunnen we dit gedeelte van het bewijs afsluiten. Dus hier hebben we afgeleid dat het zo is dat x en y niet aan elkaar gelijk zijn. Nou, dat klopt. Dat staat namelijk ook in de test van de while. Dit kunnen we versimpelen. Niet vals is true en niet true geeft geen meer informatie als premisse, dus die haal ik weg. Nou, we hebben hier nu twee doelen. Dat is dat x gelijk is aan y. Of deze GGD-gelijkheid moet gelden. Nee, deze x gelijk aan y kun je lezen als dat x niet gelijk is aan y. Want als het gelijk is aan y, ja, dan zouden we contradictie hebben.
We weten alleen al dat, even kijken hoor, dat x groter is dan y. Dus x kan niet gelijk zijn aan y. Dus dit gedeelte van het bewijs haal ik weg. Dit kunnen we niet laten zien. Dus dat hoeven we er ook niet naar te kijken. En dit gedeelte hoeven we ook niet te zien. Heeft niets te maken, hè, die bound heeft niets te maken met de partiële correctheid. Dus dat kan ik ook weghalen. Dus daardoor kunnen we hierop focussen. Nou, hoe kunnen we laten zien dat de GGD van x min y gelijk is aan de GGD van x en y, de constante? We weten al in de premisse dat de GGD van x en y, de programmavariabele, gelijk is aan de GGD van de constante x en y. Maar daarnaast weten we ook dat x groter is dan y. En x en y zijn beide positief. Dus daarvoor, daar was deze regel voor, daarvoor kunnen we het volgende afleiden. Ik selecteer dit gedeelte. En vervolgens reduceer ik. Wat het zegt is dat de GGD van x, y gelijk is aan de GGD van x min y en y. En dat volgt uit wat we hier hadden gezien. Nou, dat kan ik hergaan schrijven. Dat doe ik zo. Dit gedeelte heb ik nu niet meer nodig. Dus de GGD van x min y en y is gelijk aan de GGD van x en y. Nou, hier staan nog wat haakjes te veel, dus daar ga ik automatisch de regels toepassen om de haakjes weg te halen. Nou, dan zijn er wat stappen gezet. Dit was de goede stap. En vervolgens gebeurt er nog wat extra. Nou, die laatste stap die hoef ik niet, dus daar knip ik het bewijs. De bewijsboom kan worden geknipt. Dus wat ik nu hier zie is hetzelfde als wat ik nu daar zie. Dus daarom kan ik nu dit gedeelte afsluiten. Nou, dat was voor geval van partiële correctheid, waarin we moesten laten zien dat die GGD, hè, dat het GGD-gedeelte van de invariant waar blijft. Wat we ook moeten laten zien is dat x op het einde van de loop en y van het einde van het loop nog steeds positief zijn. Nou, hier weten we dat x groter is dan y en we moeten laten zien dat x min y nog positief is. Misschien kan dit automatisch. Dit kan automatisch. He, dus dan, als je dan weet dat het bewezen kan worden, kan je vervolgens stap voor stap langslopen wat er is gebeurd. Er is absoluut geen garantie dat automatisch ook het best begrijpelijke bewijs produceert. Zoals je ziet, er gebeurt nogal wat. Dus je zou het met de hand wellicht sneller of korter kunnen doen. Maar automatisch sluiten van een bewijstak is natuurlijk het meest handig. Dat je dan daar niet mee bezig hoeft te zijn. Nou, in dit geval lukt het misschien niet geheel automatisch. Dus daarom ga ik dat ook niet proberen. Eerst wil ik weten wat we hier moeten bewijzen. Oh nee, dit staat al in de premisse. Hier zo. Y groter dan 0, conclusie, y groter dan 0. Dus zijn we al gelijk klaar. Om even te demonstreren, wat zou er gebeuren als ik hier... Oh, ik kan dit niet knippen. Dat is jammer. Ik kan dus ook niet demonstreren hoe lang het bewijs zou zijn als het automatisch gezocht zou worden. Overigens is er ook geen garantie als je automatisch gaat zoeken naar een bewijs, ook al is de bewering, in dit geval de bewijsverplichting, waar, hoeft hij het niet automatisch te kunnen vinden. Het is een onvolledige bewijsmethode. En daarnaast, misschien als je het laat zoeken, dat het te lang duurt. Je kunt hier in de proof search strategy kun je instellen hoe ver die mag zoeken. In dit geval maar 100 regels maximaal toepassen. Je zou hem ook naar 100.000 kunnen zetten, maar dan gaat je computer nogal lang aan de slag. Oké, wat we ook moeten laten zien is dat die boundterm afneemt. Nou, we weten dat de old, de freeze variabele is dit, dat die gelijk is aan x plus y. En wat we nu moeten laten zien is dat x min y plus y kleiner is dan x plus y. Maar x min y plus y, dat is natuurlijk hetzelfde als x. Dus we moeten nu laten zien dat x kleiner is dan x plus y. Maar we weten dat y positief is. Dus daarmee is dat waar. Alleen, hoe vind je nu de juiste regel? Nou, laat ik het automatisch gaan proberen. Automatisch heeft hij de juiste regel gevonden. Dus je kunt dan de stappen nalopen. Dus er gebeurt heel veel. Misschien is niet alles nodig. Het is toch altijd nog een klusje om te begrijpen wat er hier gebeurt. Maar uiteindelijk vindt hij vals. Ja, als premisse. En daarmee is het bewijs gesloten. Laatste.
We willen ook laten zien dat deze bound-term na de uitvoering van de loopbody nog steeds niet negatief is. Wellicht kunnen we dit ook automatisch doen. Ja, dat kan ook automatisch. Nou, vervolgens laat ik gaan kijken naar de false branch, de else branch. Hè. Dus we hebben hier de loopbody, if else. Nu gaan we kijken naar de else branch. Die is ietsjes ingewikkelder. Als eerst laat ik de assignment axioma toepassen en het programma termineert. En vervolgens kan ik een substitutie versimpelen. Dan krijg ik dit. Dan hebben we vervolgens een aantal doelen. Dit zijn ze. In dit geval moeten we meer doen. We weten dat de GGD van programma variabele x en y gelijk is aan GGD van constante x en y. Maar in dit geval willen we nu laten zien dat dit geldt. Nou, we weten dat dit gedeelte komt overeen. Dus kunnen we nu deze GGD x, y gelijk maken aan GGD x, y min x? Nou, misschien kan dat wel. We weten namelijk dat x niet gelijk is aan y. Dus laat ik dat als eerst versimpelen. Stel x is wel gelijk aan y, dan krijgen we gelijk een contradictie. Dus dan zijn we klaar. Dus daarom weten we x is niet gelijk aan y. Dit kan weg. Wat we ook weten is dat de test is in de else branch niet waar. Ja, dus hier hebben we de if en in de else branch is de test, die is niet waar. Dus dat staat hier, de test is niet waar. Nou, als die niet waar is, dan kan dat ook een additioneel doel zijn. Met deze regel kan ik dat dan vervolgens weer als premisse binnenhalen. Wat krijgen we hier te zien? X min y is kleiner dan gelijk aan 0. Oftewel, x is kleiner dan gelijk aan y. Kan ik dat doen? Even kijken of ik dat aan beide kanten kan toevoegen. Soms is het even zoeken naar de juiste regel. In dit geval kan ik de regel niet vinden. Ik kan wel plus 1 vinden. Maar ik wil graag een arbitraire term optellen. Wat ik kan doen, is ik kan het opsplitsen in twee gevallen. En de twee gevallen apart gaan benaderen. Dus nu krijg ik twee bewijsverplichtingen. Het geval dat x kleiner is dan y. En het geval dat x gelijk is aan y. Nou, stel x is gelijk aan y, dat was een van de doelen. X is gelijk aan y. Of anders te lezen, stel x is gelijk aan y en x is niet gelijk aan y, dat is een contradictie. Dus om dit te laten zien, voeg ik aan beide kanten van de gelijkheid y toe. En hier krijg ik nu een instantiatiescherm. Dus dan kies ik welk getal wil ik aan beide kanten, welke integer wil ik aan beide kanten optellen. Nou, dat wil ik y doen, krijg ik dus y plus min y plus x. Met associativiteit krijg ik y plus min y. Nou, dat is gelijk aan 0. En 0 plus iets is iets. En iets plus 0 is iets. Dus nu hebben we x is y en x is y. Dus dat is een afgesloten bewijstoel. Nu aangenomen dat x kleiner is dan y. Overigens, hier kan ik dat ook doen. Dan instantieer ik ook wat we aan beide kanten kunnen optellen, de y. Hetzelfde verhaal, associativiteit, eliminatie. Dus x is kleiner dan y. Nou, als x kleiner is dan y, dan is het zeker niet zo dat x gelijk is aan y. Dus dit gedeelte haal ik weg. Dit gedeelte was ook niet nodig. We zijn hier puur bezig om die GGD te laten zien. Nou, wat kunnen we nu laten zien als x kleiner is dan y? We hadden hier die regel. Als n groter is dan m, dan weten we dat deze gelijkheid geldt. Maar dat n is het eerste argument van GGD. Wat we hier zien is x kleiner dan y. Dus dit wisselen we om y groter dan x. Maar nu staat y nog op de verkeerde plaats. Het moet het eerste argument zijn. Dus ik gebruik de swapregel. Waarom kan ik dat toepassen? Omdat ik weet dat x en y beide positief zijn. Dus dat kan ik herschrijven. Dat doe ik als volgt. Dit heb ik niet meer nodig. Die haal ik weg. Dus we weten nu dat de GGD van y, x is gelijk aan de GGD van de constante x en y. We zijn bijna in de buurt. Nu kan ik deze definitie toepassen. Het eerste argument is groter dan het tweede argument. En y is groter dan x. Dus daarmee kan ik deze reduce-regel toepassen. Wederom schrijf ik het opnieuw, zo, en haal ik deze regel weg.
Deze premisse heb ik niet meer nodig. Oké, zijn we er dan bijna? Bijna, want we willen het nu nog swappen. Omwisselen. Maar dat kan niet. De regel die staat er niet tussen. Waarom niet? Nou, dat mag alleen als we weten dat i min x positief is. Kijk, x is al positief, dat weten we vanuit hier. Maar i min x, daarvan weten we het niet, in ieder geval niet formeel nog, dat het positief is. Daarvoor gebruik ik dan de kutregel. Daarmee kan ik een formule introduceren aan de ene kant, om dat dan vervolgens later te bewijzen. Ik zeg x min i is groter dan 0. Nu kan ik wel de swapregel toepassen. En daarmee kan ik dit herschrijven. Ik heb het argument wederom weer omgewisseld. Deze gelijkheid heb ik niet meer nodig. En vervolgens versimpel ik dit met automatische regels. Oh, dat was één stapje te ver. Dus dan hak ik dit gedeelte van het bewijs eraf. En dan weet ik, oké, wat hier staat en wat hier staat, dat is gelijk aan elkaar. Dus dit gedeelte van het bewijs is klaar. Dan moet ik nog wel één ding laten zien, namelijk dat x min i ook daadwerkelijk groter is dan 0. Hiervoor hoeft dit doel niet meer te worden laten zien. Dat hebben we net al laten zien. En waarom geldt dit? Nou, we weten dat i groter is dan x. Dus als ik x van i afhaal, we weten dat i positief is. Nou, dus dit kan misschien wel automatisch. Ja, dat kon automatisch. Nou, dan hebben we nog een paar open doelen. Dat zijn deze. Dit open doel is dat x blijft positief. Nou, dat is een premisse. Dat is simpel. Hier zo heb je de premisse. En dat is afgesloten. In dit doel willen we laten zien dat i min x, dus de nieuwe toestand van i aan het einde van de loopbody, ook positief is. Nou, we weten dat i groter is dan x. Waarom? Het is namelijk niet dat x groter is dan i. Dus x is kleiner dan of gelijk aan i. Maar het x is ook niet gelijk aan i. Dat weten we vanuit hier. Zou het automatisch kunnen? Ja, het zou automatisch kunnen. Nou, dat scheelt. Vervolgens willen we laten zien dat de bound afneemt en dat de boundterm niet negatief is. Dat hadden we net ook gedaan. Dit kan ik herschrijven op deze manier. Dit kan versimpeld worden. Hè? Als ik x plus i min x heb, dan is dat gelijk aan i. En ik weet dat x positief is. Dat weet ik vanuit hier. Hier zo. Hier, x is positief. Dus ik voeg iets positiefs toe, ja, dan is het inderdaad groter. Dus dit kan ik misschien wel automatisch oplossen. Ja, kan automatisch. Wederom weer heel veel regels toegepast, hè? Dus daar kun je dan doorheen lopen als je wil weten wat er allemaal gebeurt. Het laatste, de bound is positief of gelijk aan 0, dat kan ook automatisch. Nou, en daarmee hebben we bewijs afgesloten. Dan krijg je zo'n mooi schermpje. We hebben in dit geval 501 nodes, dus dat wil zeggen we hebben 501 bewijsstappen en 20 takken. Dus dat zijn al deze mapjes die je zo kan openen. En dat vormt formeel het bewijs van de correctheid, totale correctheid, van deze correctheidsbewering. En de computer heeft ons ondersteund in het controleren van dit bewijs. Nou, ter conclusie, er zijn nog een aantal opdrachten die bij de installatie meegeleverd worden. Je kunt daarmee zelf aan de slag. Als je vragen hebt, stuur gerust een e-mail of bellen op Skype of chatten op Skype in de groepschat. En ik doe mijn best om daarbij te assisteren.